Nou, dat idee wie eigenlijk van Wilbert. Wilbert die kwam een foto van een hinder die wie ontrieden met al je lampjes erop. En dan onder het zadel. Hij zei, nou, zo kennen wij ook wel eens even de dik uit maar die vrouw. Nou, ik zei, het is echt heel leuk om die meerwijn in de lampjes te zetten. En dan geven we de meerwijn en dan was je al de stad erop. Dus zaterdag ben ik naar de winkel geweest en al even wat van die batterijverlichting halen. En nou ja, de karren versierd. En ja, ben wel paardgang. En nou, dat wie zag grandioos. Meestal wie ons zo enthousiast in de stad. Dat wij zeiden, nou, dat kunnen we wel vaker doen. Dus nu hebben we al zo'n 6 keer de dik uit West. Hoeveel lachjes ga je in brood? Ja, dat is een goede vraag. Dan moeten we maar even tellen. Heb je hem even? Nou, op een holle zit 40. Op het lief heen 120. En op Lamon zit 2 keer 40. En in de Schiln 4 keer 40. En achterop nog eens 120. Nou, voor de snelle rekenaar, mooie rekken zo. Wij broeken even jouw tuin, hè, om even net te draaien. Kom maar. Kom maar, stappen. Nou, een soort mensen zeggen, oh wat prachtig, wat mooi dat je helemaal paard binnen. En we zien net zo'n soort hinders meer op het dik. En wat is dit nou leuk. Ben je me alweer aan het denken hoe takken hier, wat je mooi nog dwang kennen met lachjes? Nou ja, we in elk geval zou we het, maar ik zou het idee van we kennen wel maar een paar extra hinders erbij en de hinders ik zelf lachjes. Nou, als man wijn, maar ik onder het zadel. Gewoon als club kennen, dan werd er als net zinnen. Ja. Dat is gewoon prachtig als die reacties van die mensen juist. Het is gewoon schitterend. Hoe blij het mensen ervan worden. Gewoon eigenlijk een heel iets simpels, iets gewoons. Ja. Maar mensen vinden het gewoon schitterend.